De vakbonden binnen juster leuk uit het toerisme de Rabobank stapt over de gevolgen van de fusie met de Frieslandbank. De vakbonden binnen benauwd voor een groot aantal ontslagen bij de eerdere Frieslandbank medewerkers. Ook zou de vertrekregeling viesten te meer gewezen. Er is in de komende jaren volle minder geld beschikbaar voor plattelandsprojecten. De projecten zoals nieuwe kuierpaden of het ontwikkelen van streekproducten kregen op nota een soort geld uit Europa, maar dat we het stopzetten. De provincie wil er nou zelfs geld voor uitloeken, maar het budget wordt flink minder. Er moeten meer Frieske Kamerleden komen om de invloed van Friesland in Den Haag te vergroten. Dat vonden de 4 Frieske Kamerleden dit van de maand debatteerden in Snits. Het debat ging over specifiek Frieske zaken, liek de vleenbasis en de centrale as. Het mooie Sinneskin waar van de aanroende weken had het seizoen voor de Frieske boetenzwembaden redden. Gewoon zwembaden komen zelfs uit op meer bezoekers als verlien hier. De verwachting zwieren min, toch het slechte voorseizoen. Joen eerst nog warm met 20 graden, later koelt het al naar een graad als 15, maar vannacht een aantal buien. Morgen ek een paar ruimbuien, maar nou en dan zinnen. Het wordt dan een graad als 20.